Goeie. Hey, steen je hier altijd in Workum? Nee, meestal steen ik bij Apeldoorn, langs de Sneldik. Ik bij een Shell-station. Hey, noem het maar. Ja, ja. Maar wat doe je hier dan? Nou, ik kom even Auke help meer bij Speerstra in Workum. En dan probeer ik tegelijk even de trouwring bij zijn eigen te krijgen die ik hier in Voen heb. Bij de Shell langs de Sneldik. Het herentoilet. En de leider. Wie ont dat opruimen wat ons kindermeid zou zeggen hem lezen. En ik denk het is of Midjeswest of begin van de jongen. En ik heb hem op station lezen litten in zijn eigen bakje voor flanner ding. En ik net niet meer. Het had net niet in bellen, is net niet in komen. Snakken maar hoe is het om? En toen nog een paar keer proberen in de krant, internet. En ik net niet in. Nou ja, nou probeer ik het dan maar in Friesland zelf. Dan zie ik je eigenlijk een Friese eigenaar. Want de naam die erin staat is een Tjitske. Dus ik zie je toch wel een beetje in Friesland. Ben je al trouwd? Sorry? Ik zeg, ben je al trouwd? Trouwd? Ja? Nee, wat dan? Nou, cool wezen. Hoe is de bom mooi? Ja, graag. Is misschien nog een trouwding verlen? Nee, Wist dat heel zeker? heel zeker. Oh. Ben je ook misschien wat verlen? Een trouwring of zo? Nee. Normaal stiet hier Auke achter de kassa. Die is in de shop bezig. Auke, kun je heel even komen? Wij vinden je geregeld van alles. Maar we hebben eerst toevallig een trouwring gevonden. Hier op een motte, hier voor de balie. Dus we hebben je noodwaring. Wij hebben noodwaringen, ja. Ik ben op zoek naar de man van Tjitske. Die in 2010 in het najaar zijn trouwring Audi en het op de wastafel in het toiletten bij het Shell-station Lucasgat. Langs A1 bij Apeldoorn. Naam Tjitske stiert erin. Trouwdatum is december 2004. Graag contact opnemen met Omroep Friesland via heer@omroepfriesland.nl. Wij zijn op zoek naar een manspersoon die de 3 à 4 weken geleden zijn trouwring verlend heeft. Deze ring lag je voor de balie. Het is een persoon op leeftijd qua dikte van de ring, want hij is al aardig versleten. Ik dit keer hem terug aan Omroep Friesland. Mail naar heer@omroepfriesland.nl. Voor mijn hobby ben ik piekenrassen aan het vakken en dan met name de Friese hin probeer ik voor de toekomst te behouden. De Friese hin heb ik al zo'n 2000 ongeveer en soms in 96 ben ik al met de pieken aan het vakken. Hoe bist je zo bij elkaar? Nou, ik vond pieken al mooi eens en toen mijn pa in 96 opgeholpen is met het professionele bedrijf, wie piekenboer, toen had ik mijn pieken eigenlijk voor het eerst gezien. En nou, ze staan er aan dat verschoot van gewoon heen houden naar je echt het in staan houden en van rassen en ik voor de show de piekenvakker. Nou, hier heb ik een hele Janloop. Hier zitten 3 kleuren Friese hin in, of Jan eigenlijk. Dit is een uitstaande kleurslag die hebben we nou bij rondvakken. De reetkoekoek. En hiervoor zit nog een paar goudpeljaantjes. Ik vak elke keer ongeveer 100 piekjes en de helft ervan is wannen. En het grootste gedeelte daarvan die wordt ambachtelijk kleermaken. Het is een ongriezelijk lekker stukje vlees. En de hintjes die ik zelf net aanhoud, die vinden hun plak bij leerhavers thuis. Die had er gewoon bij. Maar tot die tijd hebben ze gewoon een heel mooi leven gehad. Dus dan kan ik er ook wel bij vrede mee hebben. De bintkeuringen, daar worden de pieken dan keurd. En daar doe ik hem maar. De meest bijzondere die zit hier. Hè? Hier zit een hintje bij die 6 weken Europees kampioen is geworden.
Dit is de topper. Er zit een heel mooi kaam op. Mooi stut. En uiteindelijk is hij van boven wisten dan ik met de sjoen. En dan weet de sjoen hoe de pelling erop zit. En dat is bij dus gewoon heel netjes. En toch eindigt hij in de pannen? Nee, dus net. Nee, je moet algemeen alleen de jam gaan in de pannen. Oh, dat is redelijk stellig in. Ja. Dus er raad ik echt een proteïne, maar geen slag zien dan in de wilde gauw af van mij, denk ik.